Hoewel het verschillende leerpatronen biedt en tegemoetkomt aan verschillende behoeften, richt dit audioboek zich op het verbeteren van uw vaardigheden om een nieuwe taal te begrijpen, te spreken en te onthouden. Het voorbeeld geeft u een voorproefje van wat u kunt verwachten. In Unit 1 hoort u de doeltaal, waarbij iedere lettergreep zeer langzaam, duidelijk en met een herhaling wordt uitgesproken. Nog voordat elke zin wordt uitgesproken, hoort u de vertaling, zodat u altijd zult begrijpen wat er wordt gezegd. Unit 2 richt zich speciaal op het verhogen van uw luistervaardigheid, waardoor u beter in staat bent om de discussie aan te gaan met een moedertaalspreker. Dit hoofdstuk vereist dat u zeer goed luistert naar de nuances in de taal. Bij Unit 3 zult u al merken dat u vooruitgang boekt in het spreken en begrijpen. De gesproken vertaling wordt gevolgd door 2 herhalingen in een volledig natuurlijk tempo. Terwijl u leert om de doeltaal op natuurlijke wijze te leren, zullen de Units 3 en 4 u helpen bij het onthouden van nieuwe woordenschat en volledige zinnen. In Unit 5 kunt u zichzelf testen op hoeveel u hebt geleerd. Mocht u moeilijkheden ondervinden, raden wij u aan om het hoofdstuk over luisteren, spreken of onthouden van Units 1, 2, 3 of 4 opnieuw te bekijken, afhankelijk van waar u meer hulp bij nodig hebt. We hebben onze audioboeken ontwikkeld om u in staat te stellen te leren zonder een e-book. Dit geeft u de mogelijkheid om uw taalvaardigheid op elk moment te verbeteren, of u nu onderweg bent of aan het wachten bent. Omdat het audioboek overzichtelijk is ingedeeld in vele subunits, is het ook zeer praktisch voor leerkrachten om dit te gebruiken in de klas of in welke leeromgeving dan ook. Hoofdstuk 1. Deel 1. Begroeten. Hallo, سلام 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 leuk je te ontmoeten. از دیدن تو خوشحالم. از دیدن تو خوشحالم. از دیدن تو خوشحالم. از دیدن تو خوشحالم. Wat is je naam? اسم تو چیست؟ اسم تو چیست؟ Om gratis naar dit audioboek te blijven luisteren, klik je op de link in de beschrijving van de video. Je kunt dit en vele andere volledige audioboeken zonder kosten beluisteren, dankzij de proefperiode van 30 dagen.